Dag Frans van Echte Limburg. Vandaag geen podcastaflevering, maar net iets anders. Siebe, waar zijn we? We zijn in Vilvoorde. Wij gaan naar een retro voetbalshirtbeurs. En dat gaan we natuurlijk niet zomaar doen. Hè. Dus wat is het doel? We willen nog meer truitjes of meer aankleding voor onze studio. We hebben een boodschappenlijstje meegekregen. Neem zoveel mogelijk mee en zorg alsjeblieft dat het niet over datum is, hè, want het moet wel gezond zijn. Wat moeten we meenemen? Ja, sowieso winterslag en waterschei. FC Beringen wou Marnik ook heel graag, als je het zelf al niet vindt. Beringenhuizen Zolder stond ook op het lijstje, denk ik. En dan, ja, speciaal voor Christophe, Looi Sport. Al betwijfel ik of we dat hier gaan vinden. Dat wordt een hele moeilijke. Mooi logo wel. Mooi logo, inderdaad. En ja, Genk en STVV, retro-truitjes sowieso. Patro Lommel ook. Ik ben benieuwd wat we hier gaan vinden, wat Limburgs is. We zijn ver van huis, ver van de heimat. Ik hoop dat we minstens eentje vinden. Ik denk dat we van Genk en Sint-Truiden sowieso iets gaan vinden, maar het zou heel leuk zijn mochten we zo een van die speciale truitjes, zo winterslag of waterschei, vinden. Dat zou heel cool zijn. Een van die unieke eerste klassers. Ja, inderdaad. We zullen eens gaan kijken. Hier stonden we in de rij en Siebe spotte meteen een opportuniteit. Je krijgt al in de rij de mogelijkheid om een pin te drinken. Eenmaal binnen begonnen we direct te zoeken en het eerste truitje vonden we al meteen. Ah, mooi hè? Van de eerste keer! Heel vet truitje. Ook zo de sponsor van Lotto zo erin. Ja, ik vind het heel vet. Prijskaartje. 120. Doe maar duur. Ja. We gaan nog niet hem kopen. Nee, we gaan nog verder op zoek. We hopen op de appel. Ja. Het legendarische shirt met de Jonagold reclame met de appel. Wel hopen dat hij niet weg is als we niks vinden. Dat is een Want risico. Het is een cool shirt, Dat is maar een we kunnen niet alles meteen kopen, want wie weet wat is het nog. We hebben een budget en we willen dat zo goed mogelijk besteden. Ik denk dat we hier serieus prijs hebben. We hebben Song. Ja, Wauw. Oh, dit is geel, dit is lange mouwen, wit truitje. En de appel. Er zijn wel geen Jonagold op. Wij moeten daar rieken dat er geen Jonagolden zijn. Ik weet niet, is het echt? Ik denk dat het een jeugdtruitje of zo is. Gaan ze nog even terug. Hier was het even wachten tot we konden kijken en daarom besloot ik om mijn beste FIFA-imitatie te showen. Ja, Siebe. Christian Benteke Leolo. Ja, die hangt hier ook ergens tussen. Even zoeken. Oh, mooi shirt. Lange mouw. Ja, heel cool. En dan ook nog deze. Die wil ik toch ook even in beeld brengen. Met M.E. Antreu, centraal als trainer op de foto. Hebben ze hier ooit mee gespeeld? Ik denk het niet. Ik denk dat het eerder zo'n fanshirt gaat geweest zijn. Omdat ze in de bekerfinale stonden. Ja. Ik vind het wel leuk dat het ook zo de ploegfoto erop is verwerkt. Dat is iets wat je niet vaak ziet. En ja, leuk shirt. Terwijl ik hier druk aan het zoeken was, zat Siebe druk te praten met een van de standhouders en die had een tip voor ons. Ik ben wel net getipt geweest door een van de verkopers die ik toevallig ken. Die hier toevallig is en ik ken die jongen. En die zei dat er ergens aan het begin een stand is met wel patches en pins van waterschei. Dus daar ben ik wel benieuwd naar, wat we daar gaan vinden. Wauw. Gevonden. Oh yes. Dit is heel... Different. You have to watch. Wauw. Because Je bent er stil van. Dit is zo'n oude pet. yeah, no shit, Sherlock. Zet hem eens op. Oh la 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 la. Ik vind het prachtig. We hebben net dus deze pet gekocht bij deze vrouw en we vroegen, heeft u nog dingen van winterslag of waterschei? En mevrouw, wat heeft u ons zo net verteld? Ik heb nog een heel oude bel waar ze vroeger mee gingen supporteren. En dat is een houten handvat eigenlijk en dan moest je zo net klingelen. Als je wil, kan ik daar wel een foto van doorsturen aan jullie. Nou wel, dat is een goed idee. En als je nog dingen hebt, dan stuur ze ook maar door. Zeker doen. En dan kijken wij of dat we misschien eens kunnen langskomen. Oké, dat is heel goed. Oké. Na onze eerste aankoop was het tijd om knopen door te hakken. En die keuzes waren hartverscheurend.
Vooral voor Sibe. Inderdaad. We gaan keuzes moeten maken, denk ik. Hartverscheurende keuzes maken. Kiezen tussen onze kinderen, zou ik het bijna durven noemen. En we hadden geluk, Ja. want het STVV-truitje was er nog. Sibe was zo blij dat hij veranderde in een personage van Matroeskas. Pak dat mee. Goedemiddag. Goedemiddag. Dank u wel. Alsjeblieft. Jullie zoeken decoratie voor jullie Podcaststudio. misschien kan ik u wel iets meegeven. Als ik u de vraag stel, een voetballer of scheidsrechter, wat zou je dan antwoorden? Ja, ik zou geneigd zijn voetballer te zeggen, maar toch Als je scheidsrechter. scheidsrechter zegt? Dat komt goed uit, want dan kan ik het hier pakken. Wacht. Dat is een mannequin van Polieren. Als je wilt, dan moet je dat van mij meepakken. Ik vind het wel perfect voor in de studio eigenlijk. Ja, dat Dan wil moet ik je dat wel. van mij gratis meepakken naar Limburg. Wauw, dankjewel man. We hebben het ook vaak over de scheidsrechters, dus ja. Onze discussie over welk Genk-truitje we zouden kopen was zo hevig dat we die beelden niet kunnen tonen. Alsjeblieft. Merci, Kes. Fijne middag nog hè. Voilà, we zijn buiten met redelijk volle handen. Maar Genk STV, geen FC Bering, geen Beringen Heusden-Zolder, geen looi, geen drinkmelk, Nee, geen waterschei, geen winterslag. Het petje wel. het patchen inderdaad. Maar ik denk dat het misschien tijd is om mijn laatste troefkaart op tafel te gooien, Mathies. Je hebt nog een verrassing. Er is nog een verrassing. Ja, je hebt nog een troefkaart achter de hand. Ja, en een grote. Maar daarvoor moeten we terug naar Limburg. A few moments later. Sibe, we zijn een paar dagen verder. Waar zijn we en waarom? We zijn in Hasselt en we staan voor de pop-up van Tripletta. En zij zijn de laatste maanden ja, wel echt heel groot geworden als het gaat over voetbaltruitjes. En vooral heel chique voetbaltruitjes. En ik had vrijdag al, voordat we naar de beurs gingen, had ik op een story een heel cool truitje gezien van ons boodschappenlijstje. En het is niet Genk of niet STVV. Daar ben ik heel benieuwd naar, want dat hebben we nog absoluut nodig. Ze hebben het voor ons aan de kant gehouden, dus ik denk dat het tijd is om het op te halen. We gaan naar binnen. We hadden er een denk ik 9-tal, zijn toch allemaal vrij snel weggegaan. 9, wauw. Ja. Het is wel een uitzonderlijk truitje eigenlijk. Hè? Ja, ik denk dat het ook het eerste jaar was in eerste klas. Ik speelde daar zelf toen in de jeugd. Merci, Kes. Fijne dag nog. Hè. Ciao, ciao. Wat is de troefkaart? Sibe is een grote troefkaart. En groot is wel letterlijk. Het is heel groot. Je verdrinkt erin, maar ik vind het... Het is een fantastisch Ik vind het de niche coolste shirt. Limburgse voetbalgeschiedenis eigenlijk wat we hier vast hebben. Vind je het een mooi shirt? Als het iets korter was, zou ik wel zeggen dat het wel een vrij oké shirt was. Maar het is gewoon de historische waarde die eraan vasthangt die het zo uniek maakt. Het verhaal maakt het mooi. Voilà. Het verhaal maakt het absoluut mooi. We nemen hem mee naar de studio. We zijn terug in onze vertrouwde, misschien wel bekende studio. Beruchte studio. En we hebben hier onze volledige buit mee. We gaan er eens door in de volgorde van dat we ze gekocht hebben. We zijn natuurlijk begonnen met deze fantastische pet van Thor Waterschei. €15. Die gaan we daarachter ergens in hangen. Dan, hetgene wat we als allereerste zagen, ja, we moesten het meenemen, dit truitje van Sint-Truiden. €120. Plus gratis standbeeldje van Colina. Niet te vergeten natuurlijk. Het Genk-truitje hebben we uiteindelijk gekocht voor €130. Ook een goede koop lijkt me. En dan, mijn persoonlijke favoriet. Deze van Heusden-Zolder, enige jaar in eerste klasse. En we hebben een gunst gekregen van onze vrienden van Tripletta. €80. In plaats van 100. En dat maakt het totaal volgens mij €345. Dus 3 truitjes, een pet en een gratis scheidsrechterbeeldje. Vind ik een mooie vangst voor €345. Mooie vangst. Als jullie nu willen dat we dit soort dingen meer doen, laat het zeker weten in de comments. En zeg misschien ook naar welke andere voetbalbeurzen we nog kunnen gaan. Ja, en als jullie andere ideeën hebben voor leuke voetbalvideo's gerelateerd aan FC Limburg, laat ze dan ook zeker weten in de comments. Bedankt voor het kijken en tot de volgende aflevering van FC Limburg, denk ik dan. Ciao, ciao.